We zijn hier bezig met het oefenen van de praktijk bij man-overboord situaties, brandoefeningen, het aan boord klimmen van vlotten en van schepen en dat soort zaken. Goed omhoog, goed. Wees op dat moment niet bang voor hoofdvuggen. Ja. Jo, heb het niet eens ondervonden, hoe weet het? Ja, prachtig mooi, een hele ervaring. Want zelf op boord trekken, dan wist natuurlijk net precies wat er gebeurt. En dit is een heel opstekker. Ja, heb je hier echt wat van geleerd? Ja, hoe je in de vlot komen moet en hoe je zwemmen moet. En, ja, dat, eigenlijk, ja, je had wel trainingen gewoon vroeger, maar ja, dat vind je gauw. Dat is een beetje weer een opheldering dus. Hoe belangrijk is zo'n trainingsdag? Want net als mij, dit komt net vaak voor. Er wordt net een soort traind met praktiek. Nee, dit is wel belangrijk. Dat is de Perry van Limburg, jongen, die had alleen 36 of 38. Ja, en sindsdien komt dit nou eigenlijk meer en meer op gang natuurlijk. En voor die zelf was heel belangrijk. Ja, want wij kunnen niet gebeuren. Ik kijk verkeerd pakken aan boord. Ik heb nog een goed pak, dus let maar komen.